We lezen het evangelie van Hemelvaart. De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. In die tijd, toen Jezus aan de 11 verscheen, sprak hij tot hen: gaat uit over de hele wereld en verkondigt het evangelie aan heel de schepping. Wie gelooft en gedoopt is, zal gered worden, maar wie niet gelooft, zal veroordeeld worden. En deze tekenen zullen de gelovigen vergezellen. In mijn naam zullen ze duivels uitdrijven, nieuwe talen spreken, slangen opnemen. Zelfs als ze dodelijk vergif drinken, zal het hun geen kwaad doen. En als ze aan zieken de handen opleggen, zullen deze genezen zijn. Nadat de Heer Jezus al dus tot hen gesproken had, werd hij ten hemel opgenomen. En hij zit aan de rechterhand van God. Maar zij trokken uit om overal te prediken. En de Heer werkte met hen mee en schonk kracht aan hun woord, door de tekenen die het vergezelden. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Geachte zusters en broeders, ook meekijkers via Axedeo. Als iemand gaat sterven, als iemand weet dat zijn leven ten einde loopt, of misschien ook al wat jonger, dan ga je nadenken en misschien al werken aan een codiciel of aan een testament. Je wilt de inboedel goed verdelen. En vaak hoor je ook hoe mensen dan nog een afscheidsbrief schrijven. Met name als het jonge mensen betreft rondom kanker, die dan een brief schrijven om na te laten aan hun kinderen. En in het evangelie van vandaag gebeurt ook zoiets. Er is een laatste testament, er is een oproep. Christus zal weldra heen gaan. De hemelvaart. Hij keert terug. En hij geeft die apostelen die nu gesterkt zijn door Gods heilige geest nog een laatste opdracht. Trek erop uit. Verkondig je geloof. En onze contraille is het geloof als het ware naar binnen gekomen via Servaas in de 4e eeuw. En later met Wieroop Lichamers en Otger, Willibrord, Bonifatius, missionarissen. Het geloof stond niet stil, het was niet statisch. Het geloof is altijd in beweging geweest. Het werd getuigd. En het geloof was niet alleen maar het preven en het belijden van brave formules, maar vroeg ook actie. Het vroeg dat je duivels uitdreef. Met andere woorden, mensen die bezeten waren en het zijn vanwege hun ego, vanwege status, geld en macht, dat je ze aanspreekt en een spiegel voorhoudt. Hoe ga je om? Waarom gebruik je die medemens geschapen naar Gods evenbeeld als een wegwerpproduct? Mensen die bezeten zijn van zichzelf en geen oog meer hebben voor de kwetsbare medemens. Er wordt gesproken om handen op te leggen. De priester die de ziekenzalving toedient, maar ook het zegenen van mensen die kwetsbaar en broos zijn. Er wordt gesproken van nieuwe talen, geraakt door Gods heilige geest en verwijzen naar het vormsel. Nieuwe talen spreken, dat deed Christus ook in zijn tijd als hij sprak over barmhartigheid. Over een man en een vrouw die gelijk was. Dat je oog moet hebben voor de weduwe en wezen. In een maatschappij waarin de Romeinse keizer macht en status had, waar de Romeinen de baas waren en waar mensen verslaafd werden, dienstbaar aan hun meester. Christus nodigt ons uit om ons geloof te herbronnen. Geloven komt van het Latijnse woordje credo cor en dat betekent ik geef mijn hart aan iemand. Geloven is de boodschap van een concreet mens aan kunnen nemen, planten in je hart en uitdragen door werken te verrichten van barmhartigheid. En dat is de kunst in onze huidige tijd. Wat laten wij na
als ook wij eens sterven, alleen maar materie, of ook die boodschap van geloof en van liefde. De eerste apostelen trokken uit om te prediken en de Heer werkte mee. In onze tijd zijn we soms genegen om alleen nog maar in ons kerkgebouw te blijven zitten, angstig totdat de laatste het licht uitblaast. Maar juist in deze tijd van corona zoeken wij naar wegen om te kunnen getuigen. Digitaal, via de televisie of op welke wijze ook, maar vooral om lichtpuntjes te tonen. Zo zijn er kerken die diaconaal bezig zijn, rouwverwerking, stervensbegeleiding, een voedselbank, mensen de naakt te kleden. En dat is de juiste balans tussen het hart en het verstand. Het wordt tijd dat we nieuwe talen spreken, talen van troost en van hoop. We leven in een maatschappij die wars is geworden van vriendjespolitiek. Ons kent ons, terwijl het juist ook de kunst is om open te staan voor die ander, ongeacht of we hem of haar ook kennen. Bij de hemelvaart leren we het geheim van het moeten loslaten. En vroeg of laat gebeurt het ons allemaal dat we hem of haar moeten loslaten. Maar dat doen we in gelovig vertrouwen, wetend dat we hem of haar eens mogen weerzien. Dat dit een troost mag zijn op deze dag van hemelvaart. Dat we ook stilstaan bij degenen die we missen. Bij degenen die ziek zijn. Bij degenen die door corona ons zijn beroofd. Waar we niet goed afscheid hebben kunnen nemen, zoals we dat graag hadden willen doen. Dat ook wij mensen kunnen zijn van geloof in beweging. Amen.